Iedereen denkt Canadezen, Engelsen en Amerikanen. Maar de Polen hebben eigenlijk een hele belangrijke strijd geleverd in de Tweede Wereldoorlog. En dat is eigenlijk altijd weggestoken en vergeten. Ik ben filmmaker Klaas van de Ketterij en samen met militair historicus Hans Sakkers ga ik op oorlogspad. De provincie door op zoek naar bijzondere verhalen en plaatsen uit de slag om de Schelde. In deze aflevering volgen we Poolse soldaten tijdens de bevrijding van Oost-Zeeuws-Vlaanderen. Oh, weer een toren, Hans. Ja, dit is wel een heel smal trapje. Ah, we hebben gelukkig een gids. Ja. 207 treden. Oh. Nou, ik geloof dat ik de laatste heb bereikt. Ja, de toren niet beklommen is Huls niet gezien, hè? Hier gebeurde het allemaal. Ja. Hier zat de Duitse officier en de spionnen bovenin. En hij had veel tijd, kunstenaar. Dus wat doe je dan? Muren en ruimte genoeg. Schilderen. Dus die begon met zijn artistieke talent. Ja. En dit is er nog van overgebleven. Er volgen nog wat trapjes en die worden steiler, maar als je je vasthoudt, kan er niks gebeuren. Ja hoor, prima. Ik krijg wat duiven. Arnold, waar kwamen die Polen vandaan? Ja, die Polen kwamen uit het zuiden, vanuit België. En die kwamen dus via de Klingen, Belgisch de Klingen, in Nederlands Klingen. En van daaruit hebben ze dus de toren gezien, wilden ze Hulst innemen. En hebben ze dus eerst op de toren geschoten, omdat daar dus een uitkijkpost zat van de Duitsers. Ja, en dat wisten ze al? Dat wisten ze en dat was natuurlijk te gevaarlijk. En die wilden ze uit beeld hebben voordat ze de stad konden innemen. Of ze het nou wisten, ja of nee. Je kon erop rekenen dat ze erin zaten. Hè? Want als je hier kijkt, ik zou als ik hier de commandant was ook gewoon een waarnemingspost neerzetten om te kijken waar de vijand vandaan komt en te beschieten. Ja. Dit is een ongelooflijk uitzicht, zeg. Ik denk toch gauw een kilometer of 25 dat je ver kijkt. Je ziet Sint-Niklaas, je ziet de haven Antwerpen, de Schelde richting Vlissingen. Dus je kunt een heel gebied overzien. De officier kan warm en droog zitten en de uitkijkpost zit boven. Dus, maar het was een houten bovenbouw die uiteindelijk naar beneden is gestort. Ja, het was een echte ouderwetse spitse kerktoren. En nu staat er iets anders op, hè? Ja, dat is wel een beetje omstreden, hè? Ja, zo'n toren is er maar eentje ter wereld. Dus we hebben de unieke kerktoren hier in Hulst. En Hans, wat gebeurde er dan verder met die Polen? Die hebben die toren kapot geschoten en daarna? Die Polen die hebben Hulst ingenomen. Maar de grote slag die ze moesten leveren, want ze moesten richting Terneuzen, want daar was dat 15e leger aan het inschepen, dat over de Westerschelde moet. We praten september 1944. Oh, ze zaten echt het 15e leger op de hielen, zeg maar zeggen. Dat 15e leger hield zich voortdurend een beetje tegen, om dat te voorkomen dat ze zo snel Terneuzen in konden nemen. Ja. En de grote slag die de Polen hebben geleverd, dat is in Axel. En daar gaan we nu naartoe, ja. Oké. Ja. Nou, een supermooi avontuur deze toren beklimmen, toch? Ja. Het is wel vermoeiend, maar wel leuk. Ja. Naar beneden gaat makkelijker dan naar boven. De eerste Poolse panzerdivisie wordt dus ingezet tijdens de bevrijding van Zeeuws-Vlaanderen. De divisie valt onder Brits commando en bestaat uit naar Engeland gevluchte Poolse soldaten. Ja, we zijn aangekomen in de buurt van Axel. En in Axel, daar loopt een kanaal langs Axel van west naar oost. Ja? En dat kanaal, die hebben die Duitsers ingezet als antitankkanaal, zeg maar. Ja? En alle bruggen die waren vernield. De Polen trachten hier bruggen over dit kanaal aan te leggen, maar dat werd door die Duitsers verhinderd. Noodbruggen? Ja, noodbruggen, van die Baileybruggen. Dat lukte niet, omdat die Duitsers zagen dat, die namen dat direct onder het vuur. En op 19 september, zeg maar het was 's morgens heel mistig. En in die mist, die hebben ze gebruikt om ongemerkt voor die Duitsers die brug aan te leggen. Een Baileybrug. Ja, en toen konden die tanks, dat was de eerste
Poolse panzerdivisie. Toen konden die tanks gewoon in volle snelheid oprukken. Dus Axel werd bevrijd, Zaamslag werd bevrijd en Terneuzen werd bevrijd. In 1 dag? Ja, en toen was de strijd om Oost-Vlaanderen wel gestreden. Ja. Maar het klinkt wel alsof die Polen hier echt hard gevochten hebben. Er is hier heel hard gevochten. En het heeft de Polen ook heel veel bloed gekost om dit te bevrijden. En de Polen worden hier nog altijd gezien als de grote bevrijders. En daar zie je een monument van de zware strijd die hier geweest is door de eerste Poolse panzerdivisie. En, nog een stukje Beliebrug? Ja, een stukje van die Beliebrug zoals je dat gebruikte om die noodbruggen te maken. Hey Mario! Dat is Mario van het Kadinia Museum. Hey, dat is toevallig. Hey. Wat brengt jou hier? We zijn bezig met een aflevering van Op Oorlogspad. Oké. En jij? Ja, ik was even aan het warmen en ik denk, hij stinkt lang stil, dus ik denk even een rondje. Hey. Welkom in het Oorlogsmuseum Kadinia. Ja. Oude schuur dit, of niet? Ja, zeker, de originele. Ja. Oké. Mario, daarnet zei je deze schuur is origineel. Wat bedoel je daarmee? Nou, dit is de enige schuur die hier overgebleven is op heel de linie. Dus alle schuren en alle boerderijen zijn in vlammen opgehangen. Behalve deze schuur. Het is het overleeft. echt een oorlogsmonument. Dit is echt een oorlogsmonument. Ja. Zag je hier nog sporen van de oorlog in de enige overgebleven schuur? Ja, zeker. Ik heb nog granaatscherven uit het dak, uit de balkenhallen en zo. En op en rond de boerderij vind ik eigenlijk deze dingen nog in de grond eigenlijk. Ja. Dit heb je allemaal? Ja. Dit is een Duitse smijzer. Ja, inderdaad. Dat vind die ik hier, heb je hier gewoon gevonden? Ja, vind ik hier rond en op de boerderij. En waarom wil jij dat verhaal van die Polen, waarom trekt jou dat zo aan? Ja, iedereen denkt Canadezen, Engelsen en Amerikanen. Maar de Polen hebben eigenlijk een hele belangrijke strijd geleverd in de Tweede Wereldoorlog. En dat is eigenlijk altijd weggestoken en vergeten. En die zijn ook eigenlijk besodemieterd, want ze hebben nooit terug naar hun vaderland kunnen, omdat het daar communistisch was. Ja. Ik heb wel eens gehoord dat, althans dat zeg je zelf, dat jullie de Polen, heel Oost-Vlaanderen, de Polen zeer erkentelijk zijn voor wat ze gedaan hebben. Ik heb het omgekeerd ook gehoord. De Polen zijn nergens zo hartelijk ontvangen als in Oost-Vlaanderen. Ja, dat klopt, inderdaad. Ja. We hebben eigenlijk vanaf 1945 hebben we eigenlijk voor hun al heel goed ons best eigenlijk gedaan. Ja, hier heb ik een monumentje gemaakt. Hier op de algemene begraafplaats liggen 22 Poolse soldaten begraven. Maar hier in Axel? Hier in Axel, ja. Maar waar ik zeker van weet, zijn er 63 hier gesneuveld, waar ik het zeker van weet met hun naam. Oké. En die heb je hier allemaal? Ja, die hangen hier hun namen. Ik heb natuurlijk, omdat ze in Axel hier op de begraafplaats, heb ik alleen hun afbeelding. Maar van die heb ik gewoon hun namen natuurlijk, die andere. Ja. Die ook hier gesneuveld zijn. En komen hier ook nog veel Polen en nabestaanden? Ja, uiteraard natuurlijk. Ja, want het is natuurlijk daar communistisch geweest na de oorlog. Ja. Dus het is eigenlijk gewoon weggestoken dat hun voorouders eigenlijk hier zo hard gevochten hebben. Ja, precies. Ja. En wat merk je dan bij hen? Ja, ze vinden het natuurlijk geweldig dat wij dat natuurlijk doen voor hun. Hè. Dus eigenlijk dus die Poolse bekendheid eigenlijk erin geven. Ja. Dat is eigenlijk heel belangrijk natuurlijk. Nou Mario, bedankt voor de verhalen. Ja, en het ritje. Ja, Mario, het was me een aangenaam genoegen. Ik hoop jullie een beetje genoten in het museum. Ja, heerlijk. Dankjewel. Hey, tot ziens Mario, bedankt. Nou Hans, die heeft veel geleerd over die Polen, maar die had het niet veel beter dan de Canadezen. Nee, die hadden het ook bitter. Maar wij hadden vandaag een hele leuke ontmoeting, spontaan.